Jildau van 18 jaar is van liets aan al gek op techniek, krekt als haar heid. Ze helpt hem vaak maar putjes. En nu volgt ze als een van de peerfamkes een technische mbo-opleiding. Vroeger wie ik vaak maar mijn heid mij en dan wie ik zijn gereedschapsjouwer op zaterdag. Ja, moest ik in mijn gereedschap onjan. Nou ja, en zo kom je ook gauw achter wat het al jaar is. Maar ik wil Barbiepoppen. Ja. Ik heb 2 kanten. Ja, nou nog steeds. Ik heb nog een famke die zit bij mij in de klas die dat ik richting werktuigbouwkunde. Nou ja, en die doet ik wel zo'n soort ding, dan net specifiek de hydrauliek. Ik denk een famke op 100 leerling, 50 leerling. Ik vind het vreemd, want ik vind eigenlijk gewoon dat famkes het lekker goed wil kennen. En dat ik gewoon de waan kennen. Op school doet Jildau vaak mee aan projecten, liek als een solarbootmaatje. En ze beziekt het orenfamkes oer te heljen ook voor een technische opleiding te kiezen. Ja, maar hier op een dagen zing ik wel op school en dan ga ik gewoon lokaal. Dus gewoon echt het famkeslokaal, meid willen van. Nou ja, dan praat ik wel wat met vrouwen die ik wel twijfelen om in de techniek te gaan. Nou ja, en wie organiseren wordt Tech Mission, dat zijn workshops, echt alleen maar voor vrouwen. Dan komen er ook heel volle vrouwen, gewoon van school. Ja, in een bus komen zo en dan organiseren we workshops van hun. Nou ja, dit hier ga ik sieraden ontwerpen, maar hun die op computer tekenen en dan 3D printen. Met de 3D printen. Ik heb wel graag van de streeploek om toch echt de techniek in te gaan. En gewoon dat ze dwarren. Dat is gewoon een grote stap. Vrouwen kennen het ik wel, waarom kennen wat mannen het kennen en wat vrouwen het toch ik wel kennen.